zich op, die zijn regionaal, plaatsgebonden, die niet in het hele land plaatsvinden. Er zijn er veel, onlangs van Diwali tot Diwali, dat is een beetje het rituele jaar. En voor het nieuwe jaar zijn 27 feestdagen vastgesteld als vrije dag, die allemaal te maken hebben met religieuze festivals. Daarbij hebben we nog de sterfdag en de geboortedag van Gandhi als vrije dag. Republic Day is er nog. Maar goed, de officiële werkweek van India is ook 6 dagen. Dus alleen overheidspersoneel en bankpersoneel die hebben een weekend van 2 dagen. Maar de rest allemaal, de scholen zijn ook 6 dagen in de week open. Daarom is het goed dat ze nog een aantal vrije dagen verder hebben.